Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door BQA, de QA en data professionals in IT. De conferentie in Helsinki zit erop, de online conferentie zit erop. 9 dagen vol met talks, workshop, community days en een hele hoop goede gesprekken. Er is heel veel om na te bespreken. Het is tijd voor een recap van Robocon. Het is tijd voor een beetje quality time. Welkom en goed dat je kijkt naar deze Robocon recap. Mijn naam is Frank van der Kuur en ik heb het geluk gehad dat ik zowel in Helsinki als de online conferentie mee kon maken. En zoals gezegd, er is heel veel om te bespreken. Dat doe ik gelukkig niet alleen, dat doe ik met 2 tafelgasten. Aan de ene kant zit voor mij Gerwin Laagland, testconsultant bij BQA en Robot Framework connoisseur, mag ik wel zeggen. Ja, inderdaad, dankjewel. Welkom. En aan de andere kant Mark Moberts, dev test expert en Robot Framework kenner van Society. Ja, welkom heren. Naast mijn tafelgasten hebben we vandaag ook een aantal mensen die digitaal aansluiten. Dus voor specifieke onderwerpen. Maar daarover later meer. Laten we beginnen. Heren, voordat we ingaan op de inhoud zelf van de conferentie. Als je de conferentie van Robocon in 2 woorden zou samen moeten vatten. Welke woorden zou je daarvoor kiezen? Gerwin? Voor mij, ik denk sowieso leerzaam en verwelkomend. Dus echt, je bent overal welkom en dat zit nog steeds in mijn achterhoofd dat dat gewoon constant na blijft eigenlijk. Ja. Mark? Ja, het eerste woord ga ik toch voor inspirerend. Ja. En als tweede zou ik gewoon voor gezellig gaan. Ja. Ik kom uit Brabant, dus gezellig. Brabantse gezelligheid. Ja. Nou, voor mij was het in ieder geval warm. En dat is niet Helsinki zelf, want Helsinki zelf vond ik heel koud. Maar warm en toch ook gewoon heel veel. En veel in een positieve zin. Ik denk dat het eerste wat we moeten bespreken, dat toch is de sfeer tijdens het congres. Hoe hebben jullie die ervaren? Wat ik heel erg merkte is, ik had het gevoel alsof ik met een groep collega's die ik al jaren kende rondliep. Voor mij was het de allereerste keer dat ik in Helsinki mocht zijn. De eerste keer dat ik ook maar bij een Robot Framework evenement was. En ik had toch het gevoel dat ik iedereen al jaren kende. Terwijl iedereen die ik ontmoet heb ik voor het allereerst ontmoet. Ja. Ik heb nog nooit iemand eerder gezien. Ja. Dus dat gevoel was voor mij toch wel heel sterk. Ja, ik zei zelf, had ik het al over. Het voelt eigenlijk een beetje als een familieweekend met mensen die je al jaren kent en waar je gewoon al jaren heel goed mee omgaat. Ja. Ik heb zelf al jaren, trek ik op met wat internetvrienden en die zijn ook internationaal georiënteerd. En ik moet zeggen dat ik precies hetzelfde beleving had. Men was gewoon warm, vriendelijk en je kon overal over het onderwerp praten waar we voor natuurlijk heen waren gekomen, maar ook over andere zaken. En die dat warme ontvangst, ondanks die min 17 in Helsinki overdag. Was echt iets dat is denk ik wel heel typerend voor de sfeer daar. Ja. Hey, en zonder te diep in te gaan op de inhoud zelf. Maar wat vonden jullie van het aanbod en de kwaliteit van de talks? Nou, heel veel eigenlijk. En dat maakt het dus ook heel moeilijk om te kiezen van wat was nou heel goed of het is allemaal eigenlijk interessant. Dus dat leerzame aspect ervan, dat bleef gewoon erin zitten. Ja. En ik ben eigenlijk hartstikke blij dat ik erheen ben geweest. Ja. Ook veel om terug te kijken straks, denk ik. Hè? Nog een keer kijken en waarschijnlijk daarna nog een keer kijken. Er waren een paar talks bij waarbij ik het gevoel had dat de mensen aanzienlijk slimmer waren dan ik was. Dus dan is het handig als je dan het speakbriefje er nog een keer bij mag pakken. Ja. En hoe was dat voor jou? Nou, wat me heel erg opviel, tenminste wat opviel ten opzichte van vorig jaar, is vorig jaar hadden we natuurlijk een deel van de online praatjes waren eigenlijk de praatjes uit Helsinki. En ik vond het echt heel leuk om te zien dat er nou zoveel aanbod was. Dat zelfs de online conferentie volledig gevuld was met nieuw materiaal. Dat er heel veel tutorials waren die ik vorig jaar eigenlijk niet meegekregen heb. De workshops, et cetera. Er was zo ontzettend veel om te doen. En dat gecombineerd met alles wat er op de conferentie zelf nog was aan gesprekken, aan tafels waar je kon gaan zitten om iets te bespreken, een specifiek onderwerp. De gamification die er natuurlijk was. Ja, heel erg een vol programma. Ja. Ook de Unconference Day die men dan organiseert, die hebben ze dus online een keer gedaan. En op de vrijdag en een keer op de woensdag in Helsinki. Gaf gewoon echt een soort van dynamiek waarbij je ook zelf weer ideeën kon aandragen. Was echt wel iets het voegde echt nog weer wat toe. Hè? Ja. Dat je niet alleen door de talks, want dat is natuurlijk een vastgesteld programma. Met die Community Day kon je toch ook als deelnemer zelf wel weer wat inbrengen. Ja, je kan het brengen en halen. En die flexibiliteit, dat vond ik wel heel mooi om te zien. Ja. En het is ook gewoon echt wel, voor ieder wat wils. Iedereen kan gewoon wat meenemen. Het is
alle onderwerpen, of nou niet alles, maar er is ontzettend veel voorbij gekomen. En ik weet niet hoe het bij jullie is, maar ik had zelf wel echt het gevoel van, joh, we hebben die conferentie nou wel gehad en alles bij elkaar. Want ik zei, het duurt 9 dagen, hè? Ja. Tenminste, als je echt all-in gegaan zou zijn, ben je 9 dagen onderweg. Ik had zelf het gevoel dat ik tijd tekort kwam. Dat ik nog steeds nog veel meer mensen had willen spreken en nog even over die had willen spreken. Absoluut. En, ja, dat is echt... Heel herkenbaar. ja. Nou, we kunnen in ieder geval vaststellen dat wij als deelnemers een heel goed congres gehad hebben, volgens mij. Het Robocon-congres is een van de hoogtepunten waar zowel de foundation als de deelnemers ieder jaar naar uitkijken. Wij waren er net al achter gekomen dat wij een hele goede conferentie hebben gehad. Maar we zijn ook benieuwd naar wat de organisatie ervan vond. En ook waar de organisatie na Robocon voor de rest van het jaar naar uitkijkt. Daarvoor sluit bij ons aan René Roner. Hij is chairman of the board van de Robots Framework Foundation en een van de organisatoren van Robocon. So René, welcome. Hello, thank you. So good to have you here. So as a organizer, how do you look back at the conference? I'm super glad how it turned out, and I'm also happy that's over, as it was done. So of course it's a lot of work, doing all the organizational stuff, doing all the work in the background, but it's definitely worth every minute spent every night working on that thing. It was a great conference. We had a lot of interaction. We had a lot of good talks. Technically, everything worked fine. And I was super happy how it turned out this year. We tried again something new, as every year, more or less. And I think our decision had been right this year again. And I'm looking very positively back to the conference. Yeah, well, I think the participants do as well. So I think that's the biggest compliment you can get. So for you, what was your absolute highlight in the conference? As every year, the community. I think I said that also before in the interview. So if you have not seen that, there's a video with Joe Colantano about Helsinki conference, like a YouTube video pre-conference, so what to expect from the conference. And already said there, I always look forward to the time between the talks, so the breaks and also the interaction in the online conference in GatherTown. So that's again my absolute highlight, talking with people, meeting new people, being on the after party with the people and discuss with them, getting feedback from them, how they use Robot Framework, and like the highlight of the talks. I will definitely watch later. The community time in Helsinki, even more than on site. So if you have not been in Helsinki but participated in the online Robocon, you should definitely give it a thought or twice to come to Helsinki, because that is just an unforgettable community feeling there. We think the same way. We definitely had that feeling. So we were just talking about that the Robocon is one of the only conference I know where even if you spend 9 days, because the complete conference is about 9 days, I still have the feeling that I didn't have enough time to speak to everybody and, well, get everything I want. So we were talking about the community, but what do you think that it is that makes the Robot Framework community stand out that much? I mean, on the one hand, we are all like doing similar stuff. So that's all around the world. We are still a kind of a peer group of people that doing test automation, or at least automation. The RPA group is getting bigger and bigger every year, but a group of technical-oriented people that are doing similar stuff. So therefore, you have already a pretty big similarity. And I don't know actually what is the reason for that, but it's a community of a lot of helpful people, of people that are really interested to do so. And I think maybe it's even the tool itself that makes it a little bit special, because actually people that work with Robot Framework are really getting hooked and really like
jumping into the tool and start loving the tool. I barely have any time heard someone who said, okay, I had worked with Robot Framework for a year, but I hate it. So, René, one question to you. What would you like to see at Robocon next year? What are you missing, or what would you like to see more of? Maybe not missing now, but speaking of to whom I'm speaking, I would like to see more Dutch people. So we had a quite big group from the Netherlands this year. I think that was the third biggest group in Helsinki. So after the Finns, because it's obviously in Helsinki. And we had a lot of Germans and we had a lot of Dutch people there. And I think from the proportion of how many Dutch there are in the world, there was a big group. But I think it's always nice with you. And I would like to see more Dutch in Helsinki and more Dutch online participants. Well, I don't think you can go wrong with that answer. But, well, thanks for that. And I'm pretty sure we will be there next year. Sure. Definitely. Yeah, I'm really looking forward about that, yeah. We'll make sure we just drag along a few people. So, with the conferences done, and next conference are up for, I think, February next year again. So, what is the thing where the foundation is currently working on or has planned for the upcoming year? What are you looking forward to? We have this year, I think, 3-4 items that are a little bit special this year or that are new that we want to develop. One thing that we are already working for some years, and it was like due to some priority shifts, could not be done because we need some work, is the Robot Framework certificate. So we are working on an exam for Robot Framework so that you can actually participate in Robot Framework training. And in the end, you can make an official exam and you then may call yourself when you pass the exam as a Robot Framework professional or something like this. And this is the exam, so there's one thing. Another thing that we are planning to improve is the language interactability between Robot Framework and other languages. So, for example, Robot Framework and Java, Robot Framework and C# libraries, stuff like that. And and we are thinking about a Robot Framework ambassador program where we want to support individuals to support Robot Framework in their local community, so that we, for example, get some Dutch ambassadors to support the community in the Netherlands that work with Robot Framework, that you can go maybe to test automation days or something like this with a Robot Framework booth, that you get some merch from us when you visit these conferences and like transfer the message of Robot Framework to other people, explain them, helping in a local community. So these are some of the topics that we want to boost. We are creating work groups about these topics, and we are looking for volunteers. Well, I think that's very cool. You're working on a lot of things. I can understand why you need a little bit of help with that. So we'll make sure that we include a bit of information about that in the description of this video. Thank you for sharing your insights with us. It's a lot of information we can work on. Also, thank you for your role in organizing the conference. We really enjoyed it. I'm looking forward to next year. Thank you. Already. So thanks for now, and I'm pretty sure we'll meet again very soon. Thank you very much. Thank you. And see you soon. Goed, tijd om wat verder de diepte in te gaan. Laten we eerst eens gaan kijken naar de belangrijkste wijzigingen rondom het Robot Framework zelf. Wat viel jullie op? Nou, we hebben nu ze zijn al in de afgelopen jaren begonnen om de syntax te veranderen naar een iets meer technische inhoud. Mm-hmm. En de laatste toevoeging hiervan is de var-syntax. En ja, ik weet niet wat jij ervan vindt. Nou, ik ben er heel blij mee. Ik was al van mening, er waren heel veel verschillende keywords, dat hebben ze zelf ook genoemd, om al de dingen te doen die je nou met één syntax kan gaan doen. Ja. Voor de mensen die toch nog liever gebruik maken van een keyword, dat kan altijd waarschijnlijk nog steeds, zolang het erin blijft zitten. Maar toch, die nieuwe var-syntax maakt het voor iemand als mij een stuk leesbaarder. Ja, en dat ziet ook vooral op de set global var, de set suite variable. Dat je daar nu gewoon eigenlijk één simpele syntax voor hebt. Maar je hoort ook wel links en rechts wat signalen van, maar wordt Robot Framework, wat oorspronkelijk keyword driven is, wordt dat nou niet te veel een programmeertaal? Hoe denken jullie daarover? Nou, het hangt dus inderdaad af van hoe je het wil gebruiken. Als je kijkt naar de technische laag van Robot Framework, dan zie je dus inderdaad dat er wat meer
standaard technieken geïmplementeerd worden. Waardoor je dus inderdaad de voorloopjes, die worden dus nu wat meer duidelijker aangegeven. En ik denk dat vanuit de techniek in ieder geval het dan meer helder is van wat je eigenlijk aan het doen bent. Ja, zoals ik er zelf naar kijk, denk ik eigenlijk van keyword driven is op zich heel erg goed, heel erg mooi. Maar tegelijkertijd als je alles te veel keyword driven wil doen, wordt het juist weer onduidelijk. En ik denk dat er wel echt zoeken is naar een balans tussen doen we dit nou keyword driven of doen we dit op een meer native manier. Ik heb het idee dat het een beetje de beperkingen van keyword driven eruit aan het halen is. En op die manier inderdaad meer natively wordt. Hey, en een ander ding waar we denk ik even over moeten hebben zijn de aanpassingen in de listener. Het is voor mij, ik heb zelf de listener eigenlijk nog nauwelijks gebruikt, maar ik hoor dat van heel veel mensen die kennis maken met die listener van dan kan ik het ineens overal voor gebruiken. Maar daar zijn ook wat aanpassingen in. Ja, ik vrees inderdaad dat ik in diezelfde categorie val. Dus de listener zelf is niet voor mij echt, maar de tools die ik weer gebruik, die maken vaak wel weer van die listener gebruik. Ook in deze Robocon hebben we meerdere elementen voorbij zien komen waarin die nieuwe listener gebruikt wordt. Ik weet niet of jij hier gebruik van maakt, Mark? Nou, ik heb hem in het verleden al een aantal keren gebruikt en ik ga nou ook toevallig bezig met een nieuwe listener maken voor een bepaalde applicatie. En ik ben heel blij dat er een versie 3 is gekomen waarin ik ook de start keyword en de end keyword kan gaan gebruiken en dat ik niet hoef te schipperen tussen een oude versie en een nieuwe versie. Waarin ik bij de een niet alles kan gebruiken en bij de ander ook weer niet alles kan gebruiken. Ja. Nou, vanuit mij, we spreken volgens mij straks nog met een andere gast. En die maakt dus ook gebruik van zijn tooling van die API-listener. Dus ik ben in ieder geval blij mee dat de rest van de wat technischere community-leden er weer mooie dingen mee kunnen doen die ik dan weer kan gebruiken. Zeker. Hey, en een ander ding is dat we gehoord hebben dat Robocorp, de partij die eigenlijk met de RPA-kant bezig was, die slaat een andere weg in. En die zullen daarvoor geen Robot Framework meer gebruizen. Ze hebben natuurlijk wel heel actief bijgedragen de afgelopen jaren aan met name het RPA-landschap. Wat ik begrepen heb is, ze zijn op zoek naar maintainers voor dat stuk eigenlijk. En zij zijn ook de partij achter de Language Library plugin. Ja. Wat is jullie reactie daarop? Ik vind het wel interessant. Dus ik zag het niet aankomen, maar ik ben heel benieuwd wat er gaat gebeuren met wat ze allemaal gemaakt hebben. Aan de ene kant zou je denken, er zijn zoveel mensen die er gebruik van maken. Er is wel iemand die het weer oppakt. Maar tegelijkertijd zou het ook kunnen zijn dat er andere partijen of andere mensen tools gaan maken die vergelijkbare dingen kunnen gaan doen. Ja. Die in dat gat gaan springen dat ze nou achterlaten. Ja, ik weet dat de Foundation in ieder geval aan het kijken is van wat kunnen wij met de RPA-libraries. En daarvan zijn er dus inderdaad verschillende. Maar het blijft dus, zeker in open source, altijd zoeken naar wie wil dit gaan oppakken, wie trekt het naar zich toe. En ik denk dat in eerste instantie het vooral belangrijk is dat men gaat kijken naar wat zijn de dingen die handig zijn voor de community. Wat kunnen we daaruit overnemen, adopteren en weer publiceren. Zodat iedereen er weer gebruik van kan maken op een structureel ondersteunende manier. Want dat is natuurlijk nu eigenlijk het grootste probleem. Het wordt tot volgend jaar nog ondersteund voor een jaar op security niveau. En daarna is het vogelvrij om het dan maar op die manier uit te drukken. Ja, een van de dingen die ik wel gehoord heb is, als je kijkt naar de oorspronkelijke library, de RPA-library, is dat het een behoorlijk ding is. En dus een van de vragen zal zijn, maar kunnen we dat dan ook opdelen? Dat is wel echt een verschil tussen natuurlijk een community die iets moet dragen versus een gewoon groot bedrijf wat het doet. Ja, we zullen zien wat dat gaat brengen. Ik ben heel benieuwd. En één ding die ook echt nieuw voor mij was, maar wat me wel super handig lijkt eigenlijk, dat is de robot debugger. De iRobot. Ik weet niet of jullie die toevallig ergens... Dat ging helemaal geen talk over. Maar dit was een van die hallway talks. Ik geloof dat ik er daar bij elkaar opgeteld qua tijd meer aan besteed heb dan de talk zelf. Maar dat leek me nou echt een handig ding. Ja, ik geef dan les en dat doe jij ook. Ik weet niet of jij dat... maar zeker als je on the fly dingen wil laten zien van hoe werkt zo'n keyword, dan is dat inderdaad een ding die voor mij ook nieuw was. Ik denk van, dat hadden ze wel wat breder uit mogen meten hier en daar. Ja, maar dat... Ik zie mezelf dat ding de komende periode wel echt veel vaker gaan gebruiken. Nou, je had natuurlijk in de language server had je ook een debug mogelijkheid waarmee je vergelijkbare stapjes kon doen. Maar als die straks niet meer ondersteund wordt, wie weet stapt iedereen over op de robot debugger. Ja. Ik moet trouwens ook zelf nog even kijken wat die debugger verder allemaal kan. Want ik heb dan alleen een stukje interactive gezien. Het is echt wel een dingetje die bij mij op mijn lijstje staat. Moet ik nog even naar kijken. Ja, die applicatie is bijzonder, of in ieder geval voor command line eigenlijk vooral bedoeld. Wat je ook ziet is dat in de Robot Code IDE, of eigenlijk VS Code plugin,
dat je daar dus ook een debug optie hebt, waarin je dus ook op eenzelfde manier stapje voor stapje door die code heen kan stappen. Dus dat is wel interessant om in ieder geval die manier van werken verder te verkennen. Ja. Hey, dat even over de Robot Framework wijzigingen zelf. Er was ook ontzettend veel nieuws over libraries. Die kunnen we nooit allemaal behandelen. Dan denk ik dat we gewoon de komende 3-4 weken met recaps kunnen vullen. Maar laten we er even een aantal highlights uithalen. Allereerst de Selenium versus de browser library. Je merkt dat er toch wel echt momentum zit achter de browser library. Maar Selenium library is nog by far degene die het meeste gebruikt wordt. Wat was jouw afdronk daarvan? Nou, wat je ziet is dat noemde Ed en Jury eigenlijk ook al. Er zit een heel sterk team achter de browser library. Mm-hmm. En wat ze nou de afgelopen jaar geprobeerd hebben, is om dat bij Selenium ook te gaan versterken. Je ziet dat bepaalde functionaliteiten, die ik zelf ook heel handig vind in de browser library, dat ze die ook naar Selenium willen gaan halen. Zodat iedereen daar al direct gebruik van kan maken, in plaats van dat ze het zelf moeten gaan bouwen. Dus bijvoorbeeld dat dynamic waiting volgens mij. Hè? Dat is waar je normaal gesproken bij Selenium moest je al wait for. Blablabla. En dat, browser doet dat natively. Dat is wel een van de dingen waar ik ook heel blij mee zou zijn. Exact. Ja, wat je dan ziet is dat ze inderdaad nu de ambitie hebben neergelegd, doordat ze dat grotere team hebben, om nu maandelijks een release neer te leggen. Ook om te proberen het achterliggende team, wat eigenlijk gewoon Selenium versie 4 op dit moment constant versies aan het updaten is, waarvan vorige week trouwens nog weer een update is gekomen, die proberen ze nu bij te houden. Dus ze willen nu elke maand proberen in ieder geval een release te doen, met daarin dus wat aandacht voor de nieuwe features die er al, ze hadden een hele lijst staan. Dus wat dat er gaat, zou ik zeggen van zeker nog iets om ook weer opnieuw naar te kijken. Ja. Nou ja, je noemde net Ed en Jury natuurlijk, maar dat is inderdaad wat je zegt, een heel groot team die erachter zit. Ik denk dat in ieder geval heel veel mensen ook blij zijn die nu een heel groot deel van hun testautomatisering allemaal in Selenium hebben zitten. Nou, die weten in ieder geval dat ze de komende jaren nog veilig Selenium kunnen blijven gebruiken. En wat ik ook heel mooi vind om te zien is dat ze concurreren elkaar niet. Het is gewoon, het zijn 2 oplossingen. En dat kan prima naast elkaar bestaan. Eén ding die ze ook nog noemden, en waarvan ik vind dat toch wel belangrijk om hem echt te noemen, is dat ze echt mensen vragen om van de Selenium 2 library, dus de Selenium 2 library. Vroeger? Ja, die lijkt alsof omdat er een 2 is, dat die nieuwer is, maar dat is die niet. De Selenium library zelf is de nieuwste. En die andere die willen ze eigenlijk zo snel mogelijk deprecaten. Ja. Dus dat wordt toch wel, dat werd ook even extra aangestipt. We gaan eindelijk afscheid nemen van Selenium 2. Het heeft even geduurd. Hey, en een ander ding was de database library. Daar was het stil sinds 2019. Ik moet zeggen, voor degenen die straks de talks terug kunnen kijken online op YouTube. Hier zat een heel leuk introfilmpje. Alleen daarom vond ik dit al een geweldige echt talk. Super campy, maar ik vond hem wel heel erg waarderen. Het beste stukje van de hele conferentie. Ja, dat zeker. Maar in ieder geval, waar ik wel blij mee ben, de database library. Ja, het is een library die wordt vaak niet primair gebruikt als onderdeel van je automatiseringsoplossing. Maar is wel gewoon, als je controles uit wil voeren op je database, is het wel een hele essentiële. Ja. En het was natuurlijk eigenlijk stil sinds 2019. Gelukkig zijn databases nou niet platforms die 3 keer in de week wijzigen. Ja. Maar ik ben wel echt blij dat hij een nieuwe boost heeft gekregen. Absoluut. Ik ben echt super blij met bijvoorbeeld de alias-functionaliteit die ze erin hebben gezet. Het feit dat want ik zat bij een opdracht waar meerdere databases gebruikt moesten worden. En als je dan elke keer met die connecties moest spelen, dat was echt om gek van te worden. Ja. En nu kun je gewoon zeggen van oké, ik geef gewoon 1 extra parameter mee van ik wil deze connectie gebruiken. Dus of het nou een Teradata of een DB2 of een ander soort database is, dat maakt helemaal niet uit. Je kunt dat nu veel beter managen. Ja, en we hebben natuurlijk weer gewoon de ondersteuning van nieuwe databases en wijzigingen daarin. Nou, een heel klein simpel dingetje dat verbeterd is, vond ik ook dat er warnings gemaakt zijn op het moment dat je een connectie aan het overschrijven bent. Waardoor ik kon zien hoe vaak wij wel niet een connectie maakten, terwijl we al een connectie hadden. Ja. Dat soort kleine verbeteringen heeft ervoor gezorgd dat ik veel minder vaak ben gaan connecten. Mijn set is er gewoon sneller van geworden. Ja, zeker. Hey, en een andere interessante library vond ik de Man in the Middle library. Daar heb jij, dat is jouw feestje. Dat is mijn feestje inderdaad. Wat ik daar interessanter vond is dat het eigenlijk een hele andere benadering is van hoe ga je nou netwerkdingen simuleren. Ja, het is eigenlijk een beetje een vervanging. Nou, misschien is het niet een vervanging te noemen, maar een andere manier om te gaan met bijvoorbeeld mocking en stubbing. Het is, als je die opties niet hebt vanuit bijvoorbeeld je developers, kan je zelf een beetje gaan manipuleren aan het netwerkverkeer. Ja, het is niet echt. Je frontend zal op dat moment denken dat dat zo is.
Maar op de achtergrond gebeurt het natuurlijk niet. Ja. Dus het was ik noem het wel eens mijn party trick. Ja, het is niet ter vervanging van je stubs natuurlijk. Hè, want het kan niet alles wat een stub of een mok zou kunnen. Hè, maar voor een belangrijk deel, of tenminste voor het netwerkdeel, is het wel een hele interessante benadering. Zeker wanneer je ook, mokking en stubbing, dat is toch vaak technisch. Je moet er wel even inrichten, het is wel een dingetje. En dit klinkt somehow wat simpeler. Zolang je security mensen maar meekrijgt, begreep ik. Exact. Ja. Hey, en wat staat er voor die library de komende periode op de planning? Want je was er nog niet helemaal klaar mee. Nee, in eerste instantie, hij staat nog in pre-release. Hij zal een echte release krijgen op het moment dat er ook een klein beetje meer error handling in zit. Want dat zit er nog niet helemaal in. En inmiddels heb ik ook wel de eerste mensen die me benaderd hebben met... ik wil dit er graag bij. Mag ik dat toevoegen? Zeker, vooral doen. Ja. Dus er komt misschien nog wel meer. Maar, Ja, ook daar zie je weer gewoon die kracht van de community. Hè. Het maakt eigenlijk haast niet uit wat voor library je aan het maken bent. Er is altijd wel iemand die zegt, maar wacht even. Ik heb hier ook wat aan. Ik wil jou hier heel graag mee helpen. Ja, zeker als je dus inderdaad aan de frontend kant logica hebt zitten die dan met dataverkeer te maken heeft, dan is dit echt een ideale tool. Dus ik ben wel benieuwd of ik het überhaupt nodig heb. Het hangt echt van de opdracht af. Maar het was echt wel weer een nieuwe manier om naast mocking weer een methode te krijgen waarmee je dus weer spullen kunt testen. Ja. En dus ook gewoon net even, want heb je nodig. Hè? Want vaak als je echt goede mocks al ingericht hebt, dan heb je vaak wel somewhat the same mogelijkheden. Ja, maar heb je dat nou niet en heb je ook eigenlijk die hele mocking niet nodig, ja, dan is het wel gewoon een hele toegankelijke manier om dat stuk te doen. Ja, het is vooral, je zou hem niet nodig moeten hebben, maar helaas hebben we hem nou helemaal af en toe nodig. Ja, zo gaat dat. En een library waar ik zelf gewoon ontzettend blij mee was, is de Robo Sapium library. Alleen al om de naam vind ik hem fantastisch. Maar de Robo Sapium library, ik heb wel een beetje moeite om het uit te spreken. Maar dat is eigenlijk een library waarmee je SAP GUI. Ja, er zijn echt nog steeds partijen die dat gebruiken. Maar waarmee je SAP GUI kunt testen. En volgens mij, jullie weten het wel. Maar heel veel mensen die hadden er nooit van gehoord. Inclusief de maker van Robo Sapium. Maar er is op dit moment een SAP GUI library. En die heb ik ergens in een ver verleden, toen ik nog een stukje jonger was, gemaakt. En daar refereerde hij ook naar van, library kun je goed gebruiken, maar Robo Sapium werkt gewoon makkelijker. En dat heeft met name te maken met het identificeren van velden. Ik ben wel heel blij dat hij er is. Ja, ik vond de talk die Madouk volgens mij deed, was echt heel, heel goed om te zien. Het was eerst even, oh jee, SAP. Daar heb ik wat herinneringen aan. Maar daarna, echt door gebruik van de script API, kon je dus veel makkelijker door die SAP-elementen heen navigeren. Ik vond het echt fascinerend om te zien hoe snel dat ging. Want je hebt al die paden had je niet meer nodig. En wat dat er gaat, maakt het dus ook weer het testadministreren toegankelijker in de SAP-omgeving voor andere testers. Ja. Dus ik denk een hele goede ontwikkeling. Ja. Nou, ik heb het later met Madouk inderdaad nog even gehad over, zitten er nou nog verschillen tussen onze twee libraries? Anders dan dat, die van hem, daar kun je toch makkelijker velden inderdaad identificeren. Want wij hadden daar nog een tracker voor nodig. Dat heeft misschien ook wat te maken met het feit dat, sinds de oorspronkelijke SAP GUI en nu, er zit ook alweer 7 jaar tussen. Maar een van de dingen waar ik vooral heel blij mee ben, is een library, die wil je ook kunnen onderhouden. En om een SAP library te kunnen onderhouden, heb je een SAP GUI omgeving nodig. Nou, ik weet niet hoe het met jullie zit, maar die licenties die zijn vrij prijzig. Ik heb hem niet thuis op een hobbymachientje staan. En ik heb al best wel een tijdje niet meer in een omgeving waar ze met SAP GUI werken gezeten. Dus ik ben blij dat er nu ook eindelijk weer een library is die onderhouden kan worden. Dus ik heb ook met Madouk afgesproken van, we gaan die van mij deprecaten. Die van jou kan eigenlijk alles wat die van mij ook kan. En een aantal dingen doet hij ook gewoon beter. Dus laten we gewoon, als je nieuw bent, ga dan lekker overstappen. Of ga die dan gebruiken. En anders hoop ik dat we mensen kunnen bewegen om over te stappen. Ja, wellicht kunnen we mensen nog over laten stappen van andere testing tools. Ik zal geen namen noemen. Om dan toch naar Robots Framework over te stappen als ze SAP moeten testen. Nou, wat je wel ziet, dat had ik al toen ik daarmee bezig was, is dat de Robot Framework implementatie, als je de Python native implementatie daarvoor voor gebruikt, die is zo verschrikkelijk snel. Dat is echt, als je dat vergelijkt met een aantal andere tools. Toen ik de eerste demo daarvan gaf, van mijn library, en dat geldt voor Robo Sapium hetzelfde, was de eerste reactie van mensen van, jeetje, wat is het snel. En mijn reactie was, ik heb overal een pauze van een halve seconde en een seconde tussen gezet, zodat jullie kunnen zien wat er gebeurt. En dat was ook precies de reactie van Madouk. Die had precies hetzelfde. Ene laatste stukje dan, maar performance testen. Daar waren toch verschillende talks over. Ook verschillende
libraries, oplossingen zijn ervoor. Eentje die ik tegenkwam was RF Swarm. Andere was een talk van Merel over Probot. Jongens, vertel. Ja, ik heb RF Swarm zelf wel eens een keer gebruikt. Ook als een onderzoekje van, kunnen wij deze gebruiken om onze performance testen te gaan doen, die we wellicht moeten gaan doen. En ik vind het een fantastisch tooltje. Ik vind het echt bijzonder dat het gelukt is om met Robot Framework een performance test tool te maken. En wat Dave zelf ook zegt, hij zal nooit behalen wat bijvoorbeeld een specifieke performance test tool kan. Maar ja, dat is ook logisch. Maar toch, voor de meeste mensen zal dit een makkelijke toepassing zijn van performance testing. Met iets wat ze al kennen, met iets wat ze al gebruiken en iets wat ze al hebben. Ja, nou met name dat laatste vind ik heel belangrijk. Hè? Want vaak zie je voor performance tests, als ik daar een test voor moet maken, ja, dan moet ik al mijn calls en kliks en dingen moet ik allemaal opnieuw maken. Terwijl de meeste teams die hebben gewoon hun Robot Framework testen hebben ze al. Functioneel kan ik al wat ik moet. Ik moet het alleen opnieuw doen in een tool als JMeter of Loadrunner of whatsoever. En nu kun je het gewoon hergebruiken. En wat je zegt, het is niet zo snel als. Maar laten we wel wezen, in de meeste gevallen hoef je geen 250.000 kliks per seconde te checken. Nee, het hergebruik van de Robot Framework syntax maakt het ook toegankelijker om voor mensen het te gebruiken. En ook omdat het dus niet met containers en dingen. Het is gewoon een virtuele machine die je aanstuurt. Het is redelijk recht toe recht aan qua gebruik. Ik denk dat het inderdaad, als je een simpele performance test wil doen, gewoon om te kijken van, ik heb een script liggen van een Robot Framework, hoe kan ik dat gebruiken? Dan is RF Swarm echt een oplossing om te verkennen. Ja, zeker. Hey, en dan hadden we nog Probot. We kenden eigenlijk al wel een beetje parallelisatie van mijn Robot kennen we al, maar we hebben een talk gehad over Probot. En dat is eigenlijk geen performance tool, maar wel een tool die ervoor zorgt dat je op een hele slimme manier eigenlijk je testen naast elkaar kunt draaien. Het gaat dus echt, het gebruikt eigenlijk Kubernetes en Docker om dus meerdere instanties naast elkaar te zetten om dus de verschillende testgevallen uit te voeren. En ik moet zeggen dat het concept super interessant is, maar voor mezelf is nog net die brug te ver. Misschien dat jij er iets meer van weet? Ja, ik heb wel vaker, nu ook weer, met parallelisatie gewerkt. En wat ik leuk vind aan parallelisatie is dat als je een run doet, dan kun je echt gaan kijken naar hoe richt ik mijn testen in om het zo efficiënt mogelijk te doen. En dat is eigenlijk wat Probot al voor je doet. Ja. Die heeft al een aantal methodes waarin hij gebruik maakt van eventuele oude data of andere kennis die hij heeft zoals tags, om te gaan kijken, wat is de meest optimale manier waarop ik dit kan organiseren. En dat is wat je als je parallel gaat testen wil hebben, is je wil optimalisatie van je testtijd hebben. Je wil een snelle release hebben, dus je wil snelle testen hebben. En daar kan Probot denk ik fantastisch in helpen, voor zover ik gezien heb. Zeker. Merel heeft dit gemaakt in het kader van haar afstuderen. Dus het is zeker, er waren nog wat puntjes van aandacht die ze zelf ook nog wilde verbeteren. Dus het verzoek was ook al van, als je ideeën hebt, draag het vooral aan. En ik geloof dat dat overal zo'n beetje dat is het inderdaad. Weet je, we hebben ontzettend veel projecten die lopen rondom de community. En eigenlijk iedereen zegt van, weet je, als je wil helpen, heel graag. Want we kunnen het alleen maar beter maken met z'n allen. Zeker feedback, commentaar is ook altijd welkom. Daar kun je altijd weer het spul beter van maken. Ja. En daar komt toch weer die kracht van die community naar boven. We kunnen echt nog wel een aantal afleveringen vullen over libraries. Dat gaan we niet doen, want daar hebben we geen tijd voor vandaag. Eén ding waar we nog wel tijd voor hebben, dat is een library die Daniel Beal heeft ontwikkeld. Eerder heeft hij de Robot Code plugin voor Visual Studio Code ontwikkeld. Daar is hij overigens nog steeds mee bezig. Maar een andere plugin waar hij mee bezig is een plugin waarmee we Cucumber natively kunnen gebruiken in Robot Framework. En hij had een talk daarover die genaamd was Do Robots Dream of Pickled Cucumbers? So I really like the name. Welcome to the show, Daniel. Hello. Hello. So, first of all, what's the project what you're working on all about? You can easily say it's just a Robot Framework custom parser with that supports the Gherkin language to bring the Gherkin language to Robot Framework. So Robot Framework does have some native support for using Gherkin language, but that's included in the test cases. So it differs from the feature files you're using when you're using Cucumber. So in what way does your solution differ? Yeah, it differs in that point that you can use the normal feature files from Gherkin. You need no import settings, whatever variables define what you need. Just take the feature file and
executed with the robot framework. Okay, so as I understand, I can use the normal .feature files, which I already created, for example, for Cucumber or SpecFlow, Yeah. and Yeah. I can use the exact same feature file for the robot framework implementation. And well, I'm pretty sure what I do have to do is implement the step definitions in robot framework, or the Yes. Cucumber equivalent of it. But besides that, I can just use the normal .feature files. Yes, you can use the normal .feature files, like you know it from Cucumber, whatever documentation. Yeah. Well, that's good, because actually when I was using the Gherkin style in Robot Framework, I've done that I think a few years ago. It did work, but in some way it felt a little bit off. It was still a test case. It was not a description like you would do in BDD. Yes, that's the main problem I have with Robot Framework. If I talk with some business guys about a test case or whatever, there are always technical informations. You write a test case. It's not, I have a feature. If I have this feature, can I test it like this? Yeah. So it's really embracing the BDD workflow with the Robot Framework. Yeah. So we were just talking about, is it a library or a plugin? So, but is it a plugin that I can use independently of the IDE, or do I need to use a specific IDE for it for now? There are two parts. One part is the custom parser API plugin for Robot Framework, which is independent from any IDE or something. Then there is a second part that brings all these syntax and execution of these Cucumber spec files to an IDE, to robot code. You can run the test cases without an IDE, just in a normal Robot Framework workflow, but you can also edit it in the IDE. Yeah. So as I understand, you can use the parser in every IDE because that's just part of the Robot Framework. But if I want to have the, if I want to create the code, it would be best to use Visual Studio Code for now. Yeah. Yeah. Okay. That's the idea. Yeah. All right. And well, the library isn't completely done yet. We talked about this during the, I think it was the online RoboCon. But what are your plans for the upcoming period? Yeah, the plans are the Gherkin parser is mostly finished, just only the parser support. What's missing is, and you can also execute test cases in the, from the IDE with the play button. You know it from normal Robot Framework. You can debug it already. What's missing at the moment is the code completion help, refactoring things, and maybe the usage shares. So everything around these normal things, you know, from IDEs to work with source code, that's missing. And I think this is the really important part to of the library. If you have no IDE support, the user will not accept it. It's my opinion. All right, cool. You still have some work to do. Is there any way somebody can help? Yes, if you want to help, I think the important thing is use it and give feedback. You can find the repository of the whole source code on GitHub. The important thing is documentation. It's a real just coding. It's okay. It's mostly fast to code something, but to write a good documentation is sometimes very hard. So that's one thing I need support. Yeah. I think.
Since we're all testers, we know how good we are in documentation and how fun it is to create that. But I can really understand that you can use some help with that. So we'll be sure to include a link to your GitHub repository in the description of the video. For now, Daniel, thanks for all your work you're doing for the Robot Framework and for all the projects. And I'm sure we'll meet again. Fine, thank you. Tijdens conferenties heb je altijd van die talks die eigenlijk niet direct met het hoofdonderwerp te maken lijken te hebben, maar achteraf toch boven verwachting veel impact hebben. En voor mij was een van die talks de talk van Eftigia. En die ging over de happiness advantage in QA. En eigenlijk over, joh, als testers zijn we de hele dag op zoek naar fouten, naar negatieve zaken. En ja, wat is nou de impact daarvan op ons leven als tester? Om te beginnen, van die talk. Herkenden jullie jezelf in die talk als tester? Ik vrees van wel. Ik maak vaak wel grap over beroepsdeformatie. En dat was hier wel aan de orde. Er werd al eventjes gerefereerd van... ja, je hebt waarschijnlijk weer naar die spellingsfouten in de slide decks zitten kijken. En ik dacht van... ja, schuldig. Ik ben toch het bokje hierin. Ja. En voor jou? Insgelijks. Ook ik ben iemand die altijd de spelfout ziet staan. En altijd dat kleine dingetje wat net niet helemaal klopt. Ja, ik herken hem heel goed. Ja, nou dan moet ik zeggen, nou ben ik niet heel goed in spelfouten. Ik doe dat niet. Maar ik herken mezelf vooral in, als ik thuis ben, daar moet alles, nou ja, perfect. Hè? Dat maakt me wel echt een neuroot. Maar ik zie alles. Als er ergens een krasje of een dingetje, ik zie alles. En dat neem ik wel eens mee. Dus ja, daar herken ik me zeker wel in. En dat vond ik wel mooi aan die talk. Dat het ging helemaal niet over testautomatisering. Maar wel over, joh, je bent de hele dag als tester. Ben je eigenlijk op zoek naar fouten, problemen, negatieve dingen. En probeer er nou eens voor te zorgen dat je dat niet meeneemt naar huis. Dat je dat lekker op het werk laat. En daar toch ook wel even een aantal tips voor. Van als je nou dit of dat. Wat was de tip of wat is hetgene wat jullie het meest daarin meenamen? Ik denk dat voor mij, en dat geldt, nou, als je kijkt naar de huidige maatschappij, je ziet een hoop mensen met burn-out, je ziet van alles gebeuren. En ik denk dat wat voor mij het meest uit het praatje kwam, is eigenlijk de bewustwording. Dat je moet bewust worden dat je dit doet. En of het nou dit gedrag is als tester of ander gedrag als developer of wat dan ook, maakt niet uit. Dus het gaat om die bewustwording. En als je dat eenmaal bereikt, als je dat punt bereikt hebt, dan kun je er iets mee. Ja, zeker. Ja, ook het feit dat je constant loopt te hameren op die slechte dingen. Soms kun je ook wel eens iets leuks doen voor een ander. Vond ik wel een hele mooie. Maar ook het advies om gewoon voor 3 dingen per dag er even over na te denken dat het goede dingen zijn. Dus dat je niet over die slechte dingen praat. Dat vond ik toch wel 2 hele mooie dingen. En eventueel, als je dan heel wanhopig wordt, kun je er ook nog een dagboek over gaan schrijven. Maar voor mij was dat inderdaad wel kleine handreikingen. Ik heb het boek ook gekocht. Toch even kijken waar het allemaal vandaan komt, wat de theorie erachter is. Want het is toch wel fascinerend materiaal. Ja, wat ik zelf vooral mee heb genomen is dat het thuis niet per se net zo perfect hoeft te wezen als op het werk. En dan moet ik zeggen, ik ben net vader geworden sinds een jaar. En dan is dat wel heel goed, want alles perfect thuis houden, dat lukt echt niet. In de wereld van IT, AI is op dit moment helemaal hot. Alles waar je ook gaat, het moet altijd over AI gaan. En als we meer naar de testwereld kijken, nou, dan hebben we het eigenlijk. Model-based testing is ook al zo'n onderwerp wat steeds voorbij komt. En eigenlijk zijn dat onderwerpen die we in de test automation wereld, we hebben het er wel over, maar echt heel veel hele goede concrete implementaties of voorbeelden ervan, die zien we nog niet zo heel veel. Het is ook niet een onderwerp wat enorm veel op Robocon voorbij kwam. Maar we hebben er wel wat talks over gehad. Als we nou kijken naar AI en Robot Framework, waar staan we dan eigenlijk op het moment volgens jullie? Als we afgaan op wat er bij Robocon besproken is. Ja, als je dan kijkt over de term AI, nou het is niet per se AI, het zijn meer large language models waar we het dan over hebben. Dan zie je dat voor Robot Framework vooral de syntax interessant is. Dus omdat het voor een mens al makkelijk is om te interpreteren, dan is dat ook meteen die doorvertaling naar een large language model, die zou precies hetzelfde doen. Dus een AI die kan daar dus dat patroonherkenning in doen. En daar zijn nu wat stappen in gemaakt door verschillende bedrijven. Maar ja, echt concrete invulling van hoe dat dan verder gevolg moet krijgen, hebben we nog niet echt gezien. Nee, ik heb inderdaad niet gezien van, joh, we hebben echt al een werkende AI-omgeving die op basis van specificaties, die er nooit zijn natuurlijk, want specificaties, nou dat is al als we die nou eens een keer hebben.
Maar die op basis van specificaties ook daadwerkelijk een stukje testautomatisering kan maken. Maar wat ik wel heel interessant vond is, en ook dit was weer een van die hallway talks, is dat doordat Robot Framework keyword driven is, het is eigenlijk een hele natuurlijke taal. Het is ook iets wat ik vaak tijdens trainingen uitleg. Van, joh, als je kijkt naar de keyword driven manier van specificeren, dat is eigenlijk de native manier waarop je als tester werkt. Open iets, klik ergens iets, vul wat in, controleer wat. En ik denk wel inderdaad dat dat ervoor zorgt dat we het makkelijker en toegankelijker in AI kunnen krijgen dan een testautomatiseringstool die we direct moeten coderen bijvoorbeeld. Neem een Cypress die je meteen in een scripttaal neer moet zetten. Wat vond jij ervan, Mark? Nou, ik zou zeggen dat als je kijkt naar AI met Robot Framework, ik zou niet eens zeggen dat het in de kinderschoenen staat. Ik zou zeggen het zit misschien nog in de babyslofjes of iets dergelijks. Er zijn ideeën. Er zijn ideeën en ik denk dat het als ik kijk naar hoe je het zou kunnen toepassen, dan zijn er een aantal dingen die heel interessant zijn. En dat is, wat je net al zegt. Er zijn ook al eens pogingen geweest om een Natural Language Library voor Robot Framework te maken. Ja, dit is iets waar AI natuurlijk fantastisch in zou kunnen helpen. Maar ook in bijvoorbeeld de testdata genereren. We hebben een Faker library om random data te genereren. Maar ja, dat werd ook in een van de talks benadrukt. Dat kan zo'n large language model natuurlijk perfect. Ja. Die weet precies hoe een ISDN eruit moet zien of hoe een e-mail eruit moet zien, et cetera. En daar de meest exotische varianten van. Dus ik denk dat ze daarin heel erg kunnen gaan ondersteunen in eerste instantie. En bijvoorbeeld natuurlijk ook toch het testcases genereren. Of dat nou direct in de juiste syntax is of niet. Daar zullen ze wel veel in kunnen gaan ondersteunen. Ja. Ik ben wel heel benieuwd wat daar de komende jaren aan ontwikkelingen voor gaat. Want het gaat ontzettend hard. En ik zie ook dat er gewoon heel veel mensen geïnteresseerd in zijn en ook echt mee bezig zijn binnen de community. Hey, en dat was AI. Het andere wat we net bespraken was model-based testing. Dit is eigenlijk het testen van, ik noem dat vaak activity flows of activity diagrams of een BPMN-notitie. Waar je eigenlijk, als tester, als ik dat soort dingen zie, ik word daar heel blij van. Ik bedoel, als ik dan een procestestje uit moet voeren en ik krijg zo'n ding, dan gaan bij mij de slingers op. Al is het maar omdat je dan een fatsoenlijke analyse kan doen, want je hebt specs ontvangen. Nou ja, weet je, dat. Ik heb er in het verleden zelf ook wel eens over nagedacht. Van, zouden we die nou kunnen gebruiken om automatisch daar testen uit voor te brengen? Nou ja, ik ben er toen niet op doorgegaan. Maar een van de talks die ging erover. Daar hebben ze het wel gedaan. Wat vonden jullie daarvan? Ja, ik heb die talk zelf niet gezien. Dus ik heb, misschien dat Gerwin er iets over kan vertellen. Thales die doet op dit moment zijn studie daarin. En volgens mij is dat een universitaire studie. Want ik moet eerlijk bekennen, de talk was behoorlijk complex. Maar het zat wel vol met het laten zien van het concept van, je verandert het plaatje een beetje. We laten een Python script eroverheen lopen. En op basis daarvan genereer ik nu weer nieuwe testgevallen. Zonder dat je dus dan inderdaad met het handje al die testgevallen na hoeft te pluizen. En ik denk dat het qua concept echt een ijzersterk concept is. En ook iets is waar we in de toekomst zeker meer van gaan zien. Omdat BPM en inderdaad die procesplaten ook veel gebruikt worden in onze omgeving. Zeker. Ik zou hem ook graag eens een keer willen de talk terugkijken en dan houden tegen RoboMachine. Ik weet niet of jullie daar ooit van gehoord hebben. Nee, ik niet. Maar er is al een library gemaakt door dezelfde maker als Pabolt. En daarmee kun je in principe model-based testing uitvoeren met Robot Framework. En eens kijken hoe dat die tegenover elkaar staan en wellicht dat ze elkaar nog kunnen ondersteunen. Ja, ik denk dat de grootste uitdaging die welke van de frameworks je ook hebt, laten we wel wezen, we hebben allemaal UML en BPM, het zijn allemaal standaarden, maar het zijn wel allemaal standaarden waarbij iedereen zijn eigen interpretatie heeft. En ik denk dat een van de grootste uitdagingen wordt om een library te ontwikkelen die gewoon op basis van een model ook daadwerkelijk in staat is om te bepalen van, maar is dit ook een proces waar ik wat mee kan? Dus ik ben heel benieuwd hoe dat zich nou weer gaat ontwikkelen. Ja, absoluut. En wellicht kan AI daar weer een stapje in helpen. Ja, wie weet. Dan even, laten we wel eens wezen als Robot Framework gebruikers, als we denken aan testen, dan denken we toch vaak als eerste aan websites, desktop applicaties, mobiele apps. Als we ons heel dapper voelen, dan doen we API's en databases. Ik denk niet dat er heel veel mensen aan embedded testen met Robot Framework denken. Nee, dat is een veld wat toch... Het is een heel groot veld, maar met Robot Framework komt het niet heel veel voor op dit moment. Nee, en toch waren er best wel een aantal talks die juist over het embedded testen, het testen van de bitjes in Robot Framework gingen. Wat was de talk die jij je daar het meeste bij vond passen, die voor jou eruit sprong? Nou, wat eigenlijk eruit sprong was niet eens zozeer... het was wel onderdeel van de talk en dat was dat
terwijl hij op het podium in Helsinki stond, gaf hij een aantal suggesties van hey, misschien kunnen we dit toevoegen aan Robot Framework, want ja, dit zou ook direct in Robot Framework kunnen. En daarna meteen het gesprek met Pekka aangaan. Ja. En nou, voor Robot 8 staat het mogelijk al op de planning. Dus ik vind het leuk om te zien hoe makkelijk dat kan gaan. Ja, ik weet welke talk je bedoelt. Ik heb alleen daar eventjes niet direct de naam bij. Want het was ook een vrij complex... Nou, niet zozeer van de talk zelf. Maar die naam ken ik niet. Maar ook degene die het behandelde. Maar die hebben een systeem ontwikkeld. Ik denk als ik zeg een kastje dat ik het eigenlijk te weinig eer aan doe. Maar een kastje ontwikkeld die communiceert met Robot Framework. En vanuit daar dus weer hardware aan kan sturen. Ja. Dus echt de hooglaagjes, de bitjes om kan zetten. Dat vond ik wel een hele interessante inderdaad. En wat ik daar inderdaad ook heel mooi vond... is dat eigenlijk tijdens de talk je inderdaad hoort... ja, eigenlijk moeten we ondersteuning hebben voor bitjes. Should be equals bits, geloof ik, was het ding. Nou, het wordt nog net niet ter plekke opgelost. Nee, inderdaad. Maar het was wel mooi om te zien, want hij had zijn talk ook als een field report. Ik moet eerlijk bekennen, ook ik ben zijn naam even vergeten. Maar hij had dus inderdaad een field report ervan gemaakt en met een wensenlijstje erachteraan. En Pekka was meteen al aangeschoven om inderdaad te kijken van hoe kan ik dit beter maken. Wat ik leuk vond aan het embedded stuk was Stavroele deed een talk over hoe ze bij Nokia dus hun hardware controleerden. En daarin werd eigenlijk Robot een klein beetje anders gepositioneerd dan wat je gebruikelijk tegenkomt. In dat het hardware werd aangestuurd door Python code. En dat moesten ze zelf on-site moesten die code maken. En Robot werd dus meer een orchestrator. Ja. En die rol vond ik ook wel heel mooi om te zien. Want meestal zitten we net dat abstractielaag hoger. En dit maakt het dan weer van, oh ja, je kan het ook gewoon gebruiken om Python aan te sturen. En zeker als je met Python of met hardware te maken hebt en er niet generiek algemeen toegankelijke libraries zijn, dan zul je vaak toch vanuit de vloer je eigen code moeten schrijven om die hardware aan te sturen. Maar eigenlijk verschilt het niet zo heel veel van normale libraries natuurlijk. Hè? Want die schrijf je ook in Python. Alleen normaal vaak, als we het hebben over een browser of over een mobiele app, dan zijn de libraries er al en gebruiken we gewoon de keywords. Ja. En wat je nu ziet is, die keywords zijn er nog niet, dus we maken een soort van eigen library ervoor. Ja. Ietsje anders inderdaad dan dat je het normaal zou doen, maar van haar weet ik de talk nog wel. Dat was echt de meest briljante titel, 3, 2, 1, beep, microwaving the Robot Framework. Dat is echt een fantastische titel. Wat mij aangaat, krijgt zij de prijs voor de meest creatieve titel, want die blijft inderdaad nog een tijdje hangen. Ja, die vergeet ik niet meer. Hey, en als we het hebben over embedded, wat waren voor jullie de belangrijkste takeaways? Dat het een heel erg complex veld is. En als ik daar iets in wil doen, dat ik nog heel veel te leren heb. Ja. Voor mij viel het gewoon op dat de fouttolerantie niet op 100% kon staan. Vooral omdat je dus heel veel met kleine kabeltjes werkt en constant met die chips in de weer bent. En dat je dus niet kon zeggen van oké, al die testen moeten 100% kloppen. Er is altijd blijkbaar wel iets waardoor het niet altijd 100% betrouwbaar is. Dat viel mij wel op. En het is zeker interessant om te zien hoe zo'n kastje of iets anders qua initiatief dat dan misschien weer omhoog kan trekken. Ja, wat voor mij eigenlijk echt wel een takeaway was van, hey jongens, ook dit kan gewoon. Weet je, en als je dan een uitdaging ziet, ga er gewoon mee aan de slag. En waarschijnlijk is er wel een oplossing voor, want je hebt gewoon een heel breed landschap. Er is al heel veel. En waarschijnlijk kun je dat toch combineren tot iets wat echt al wel jouw oplossing op gang brengt. En dat laatste stukje, weet je, uiteindelijk, het zijn toch bitjes en bytes. En dan maakt niet uit of je nou een website aan het testen bent of wat. Het gaat altijd over bits en bytes. Dus waarom zou het Robot Framework het niet aankunnen? Ja. Daarover, het Robot Framework bestaat gewoon al 15 jaar als open source pakket. Dat betekent 15 jaar aan ervaringen, leermomenten, problemen, ideeën. En wat we al zeiden, het is heel breed. Je kunt een ontzettend breed landschap automatiseren. Het is ook super flexibel. Maar een van de dingen die ik de afgelopen jaren misschien niet zozeer mis, maar wel merk dat ik daar behoefte aan heb, is ideeën, conventies, guides, cookbooks, whatsoever. Van joh, als je hiermee aan de slag gaat, hoe doe je dat dan op de beste manier? En wat mij opviel is dat we dit jaar daar best wel heel veel talks en workshops over gezien hebben. Maar voordat we daarop ingaan, als je nou eens terugkijkt toen jullie begonnen met Robot Framework, want jullie gebruiken het allebei al best wel een hele tijd. Wat waren nou de belangrijke leermomenten waarvan je zei van nou, hier had ik toch graag even een hint of een koekboek of wat zo even voor gehad? Nou, ik begon al heel snel met dat ik bezig was en dat ik dacht, het voelt zo ontzettend inefficiënt wat ik aan het doen ben.
Dit moet slimmer kunnen. Alleen ik kon er maar niet opkomen hoe. En ik ben gewoon naar mijn collega's gestapt. Ik heb gezegd van, joh, kan je eens met me meekijken? En dan krijg je te horen, oh ja, je doet het op deze manier. Oh, ik doe het altijd zo. Dat is veel makkelijk. En dan ga je dat implementeren en dan ben je zoveel tijd aan het besparen. Ja. Ja, vooral het zelf uitzoeken. Robot heeft zoveel flexibiliteit en daardoor is ook zoveel manieren om het fout te doen. Dat is vooral het grootste probleem. Het uitzoeken van wat is de juiste manier om het voor jouw context in ieder geval toe te passen. Waar ik dan bijvoorbeeld een fout in maak, is bijvoorbeeld de resource manager. Er was gelukkig een tutorial over. Robin McKay die heeft daarover gesproken. En zo zijn er nog een paar andere van die onderwerpen waarvan je denkt van, als dat nou generiek makkelijk beschikbaar zou zijn, dat zou wel schelen. Ook taalgebruik, wat is nou een goede manier om een keyword qua betiteling te schrijven, dat soort zaken. Dat merkte ik ook dat ik vaak verkeerd deed in het begin. Dat ik de ene keer gebruikte ik het woordje insert, de andere keer het woordje add. En op een gegeven moment denk je, hey, ik heb hier 3 keer hetzelfde keyword. Maar dan met een andere naam. Ja. Net een klein beetje een andere werking, net iets anders. En je gaat alles dubbel doen. Je bent zoveel extra werk aan het doen, doordat je niet die conventies aanhoudt. En dan komt het ergste en dan moet je het weer allemaal refactoren en weer fixen. Ja, nou wat voor mij, wat ik me nog wel levendig terug kan halen is, ik heb in best wel veel verschillende organisaties ben ik gestart met Robot Framework. En wat je wel echt merkt, of gestart, heb ik gewerkt aan Robot Framework. En wat je merkt is, als je als eerste start in een organisatie, en het is echt nieuw voor je, en je hebt van Robot Framework, heb je eens een keer ergens op een conferentie gehoord of wat zo, je denkt, nou fantastisch, ga mee aan de slag. Dan is het soms best wel zoeken. En op het moment dat je in een omgeving zit waar je toch al wel wat Robot Framework kenners of kennis hebt zitten, dan gaat het gewoon makkelijker. Maar dan zie je wel dat heel veel afhangt van, joh, wat voor afspraken hebben we? Wat voor conventies hebben we? En daar hebben we dus juist heel veel talks over gehad. En wat waren voor jullie, uit al die talks, wat was voor jullie hetgene waarvan je zegt van, hey, dit neem ik mee, of hey, dit ben ik blij dat dat nu aan mij bevestigd is? Nou, als eerste zou ik willen beginnen bij de Style Guide, wat ik echt een fantastisch principe vind, dat er eindelijk een soort conventie komt die je in Python en in Java en andere programmeertalen al jaren hebt. En dat er een richtlijn komt. Het is en blijft een richtlijn. Het is geen geschreven wetboek van je moet je hier aan houden. Nee, het wordt een richtlijn. Ja, daar gaan we het straks inderdaad nog even over met Guido. Ja, klopt. Ja, en verder vond ik het ook, er was een talk van onder andere jou en Guido. En dat jullie laten zien wat voor uitdagingen jullie tegen zijn gekomen en hoe jullie die opgelost hebben. En dan zie je inderdaad ook terugkomen dat je bepaalde conventies gaat maken of dat je afspraken maakt. Ja, dat vond ik erg leuk om te zien en ook helaas heel erg herkenbaar in sommige gevallen. Ja, maar sowieso, jouw talk was inderdaad interessant. De vuistregels van alleen resourcebestanden mogen met het testobject praten. Of we maken een onderscheid tussen een businesslaag en een page object model laag. En daar verschil in houden. Dat waren wel inzichten die ik erg interessant vond. Daarnaast ook die van Robin McKay, waar echt heel diep ingegaan werd op verschillende gebruiken van variabelen en hoe je dat moest managen. Ja, dat waren toch wel dingen die ik meegenomen heb. En dat was een workshop, hè, van Robin? Een tutorial, klopt. En wat ik zelf dan ook, je zag best wel veel verschil in talks. Sommige die bleven juist eigenlijk heel abstract. Dat was inderdaad het ook voor mij en Guido. Was best wel abstract van, hoog over dit en dit moet je doen. En tegelijkertijd zag je in heel veel talks ook terugkomen. Er was de talk voor mij zat er een. We hadden de talk van Livio die juist wat meer op de diepte inging. Van maar hoe moet je je parameters of je argumenten nou noemen? En hoe noem je keywords? En daar zie je toch ook, zitten daar wel wat verschilletjes in. Maar je zag een aantal dingen, zag je toch wel structureel terugkomen. En een van de dingen waar ik heel blij van ben, of van werd, is dat je eigenlijk bij iedereen hoorde zorgen voor dat met name jouw testsuite, dat die gewoon echt leesbaar is. Dat de business begrijpt wat daar staat. Ja, want dat vergeten we als testers nog wel eens. Uiteindelijk zijn we aan het testen voor een product wat gemaakt wordt voor een business. En dus laten we dan zorgen dat dat gewoon toegankelijk is voor hun. Hey, en als we hier nou naar kijken, we gaan het zo meteen nog hebben over de Style Guide. Daar hebben we Guido zo meteen voor. Maar wat zijn nou dingen waarvan jullie vinden dat de community de komende periode, komende jaar, komende 2 jaar mee aan de slag zou moeten gaan? Nou, je ziet dus al dat er ook vanuit de foundation wat meer beweging is om dus mensen te helpen. Dus dat je dus op de website van de Robot Framework zie je nu tegenwoordig al wat guides tevoorschijn komen. En daar zit natuurlijk die style guide zit er ook bij, maar je ziet ook al wat meer handreikingen van oké, dit is hoe je het zou kunnen gebruiken. Dit zijn manieren om het toe te passen. En ik denk dat daar nog steeds een slag in te slaan is.
En ik denk dat op dat niveau zaken als een cookbook, er is een cookbook repo, maar die is volgens mij niet meer actief, of in ieder geval wat minder outdated. Redelijk outdated, maar dat zou dus weer iets moeten zijn waar mensen toch op kunnen vertrouwen dat ze dat kunnen gebruiken. Ook die wegwijzerfunctie van de Robot Framework website zou ik denk ik daarin wel willen zien groeien. Wat ik heel interessant zou vinden, en dat is een idee dat al langer in mijn hoofd speelt, maar is een manier om te zien wat werkt er nou goed samen. Ik heb veel collega's die beginnen met API testen en dan lopen ze heel erg te struggelen met ik krijg een respons terug en et cetera, moeten ze dingen uit ophalen. En dan zeg ik, heb je al eens van de JSON library gehoord? En dan kijken ze me aan alsof ik Chinees spreek. Nee, nog nooit. Maar gewoon de koppelingen tussen bepaalde applicaties, tussen bepaalde libraries van dit werkt goed samen om die en die reden, of die en die om die reden. Dat zou mooi zijn als daar wellicht in een vorm van een guide meer informatie over zou komen. Ja. In ieder geval nog een hele hoop werk aan de winkel. Absoluut, zeker. Dus. Een van de stappen waar we het net al even kort over gehad hebben, dat is de Style Guide. En voor de Style Guide schuift vandaag digitaal aan Guido. Die heeft afgelopen jaar samen met Manana, Kelby en hemzelf gewerkt aan de Style Guide. Daar willen we graag meer over weten. Dus daarvoor digitaal Guido. Goedendag Frank. Hi, goed dat je er bent. Hey, heel veel vragen, dus laten we gauw beginnen. Kun je om te beginnen zeggen, joh, die Style Guide, wat houdt dat nou eigenlijk in? De Style Guide is vooral bedoeld om een richtlijn te geven hoe je je code kan opzetten. En dat is bijvoorbeeld heel simpel de volgorde hoe je je code neerzet. Dus dat je bepaalde secties in een bepaalde volgorde neerzet. Maar ook hoe noem je bepaalde variabelen? Hoe schrijf je die op, zodat je makkelijk dingen kan zien en dat je code gewoon ietsjes leesbaarder en duidelijker wordt. Alright. Hey, en het omschrijft dus eigenlijk heel veel van hoe op welke manier beschrijf je dingen en hoe verwerk ik dingen in de code. Maar hoeveel ruimte heb ik als team of als gebruiker nog om daar mijn eigen interpretatie aan te geven? In principe alle. Het is echt een richtlijn. Het is niet bedoeld van dit is zoals je het moet doen. Maar als je nog zelf geen idee hebt hoe je het zou kunnen doen, dan is dit een eerste stap waarmee je kan beginnen. Dus als ik het goed begrijp, is het eigenlijk een richtlijn. Hè? Als je nog niets hebt, probeer deze dan te volgen. En ook een uitnodiging aan het team waar je zit van als jullie een structuur zoeken, probeer dan deze te volgen. Ja. En je werkt niet alleen aan de Style Guide. Dat doe je samen met een aantal andere mensen die ook in het buitenland wonen. Hoe gaat dat eigenlijk? Want ik kan me voorstellen dat kijkers benieuwd zijn van hoe werkt zo'n community project waar dit eigenlijk onder valt? Nou, ten eerste hebben we een channel in Slack, wat we heel veel gebruiken. Onder andere eentje waar we met z'n drieën in zitten, wat we op die manier snel kunnen schakelen. Maar we gebruiken ook regelmatig het Workgroup channel, waar wel meer mensen in zitten. En daarnaast hebben we eens in de 2 weken hebben wij een call staan waarin we wat dingen met elkaar afstemmen. En natuurlijk gaat er een heleboel direct over GitHub, waarin we aan een issue werken, de documentatie bijwerken, pull requests maken, daar eventueel op commenten. En op die manier proberen we elkaar elke keer op de hoogte te houden. Alright. Hey, en de Style Guide, die is tijdens de conferentie, hebben jullie daar een aantal workshops en presentaties over gegeven. Wat is eigenlijk de huidige status van de Style Guide? Nou, we hebben de laatste versie die nu online staat, is ongeveer 0,8 beta. De bedoeling is om daar zo snel mogelijk naar een eerste versie te gaan, naar echt een 1.0. We hebben nog een aantal issues die openstaan die we graag zouden willen oppakken voor die tijd. Maar we willen wel proberen om zo snel mogelijk echt naar een 1.0 te gaan, zodat je hem eigenlijk vanaf dat moment gewoon direct zo kan gebruiken. En als mensen feedback hebben op de Style Guides, dan kunnen ze ook via diezelfde GitHub-pagina issues indienen om op die manier bij te dragen? Ja, zeker. Het indienen van issues op onze repository, dat is één manier om dingen toegevoegd te krijgen of om de discussie te starten. Verder uiteraard hebben we een publiek kanaal op Slack
genaamd Style Guide, style-guide, waar iedereen zijn stukjes code eventueel neer zou kunnen zetten en zeggen van hey, volgens mij zouden we het zo en zo moeten doen om deze en deze reden. En dan is het ook het idee dat we dat mee gaan nemen in de huidige Style Guide. En even voor de duidelijkheid, je had het net over het Channel Style Guide, maar dat is het Channel Style Guide binnen de Robot Framework Slack. Ja, correct. Alright. Hey, en welke zaken staan er voor jullie de komende periode nog op de planning? Ik denk de belangrijkste die er nu op staat, dat is het aanpassen met eigenlijk dialecten. We zijn tijdens Robocon tot de conclusie gekomen van hey, we hebben wel wat verschillende manieren hoe we dingen zouden kunnen beschrijven. Developers kijken er nou eenmaal iets anders naar dan bijvoorbeeld een business. Dus we hebben zitten kijken, kunnen we daar iets met zeg maar 2 varianten. Eentje die wat meer businessgericht is, waarbij het vooral gaat om keywords die zo makkelijk mogelijk leesbaar zijn. En wat meer gericht op developers. Dus zeg maar het developer dialect, waar mogelijkerwijs wat meer code-achtige dingen in staan. Een simpel voorbeeld is bijvoorbeeld de underscores in de namen van variabelen. Waar dat voor developers, zeker mensen die met Python werken, heel erg fijn is dat ze erin staan, want zo staan ze ook in een Python-code. Is dat voor iemand vanuit de business die zo'n testgeval even moet doorlezen. Als we het dan gewoon met een spatie kunnen doen, dan leest dat lekkerder en makkelijker dan als daar een underscore staat. Even als een simpel voorbeeld. Ja, en ik kan me voorstellen dat zo'n Style Guide zich toch ook nog de komende periode uitgebreid blijft ontwikkelen. Dat is wel onze verwachting inderdaad. Ja. Hey, als laatste een hele belangrijke vraag. Want ik kan me voorstellen dat er mensen zijn die zeggen hey joh, zo'n Style Guide handig. Waar kan ik dat ding vinden? Je kan vanaf de Robot Framework website kan je naar documentatie en dan kan je naar de guides. Kom je op de guides pagina en daar staat hij in het linkermenu. Onder de guide staat de Style Guide. Daarnaast is de repository staat op GitHub. Onder de Market Square staat hij als Robot Framework Style Guide. Helemaal goed. Hey, dankjewel voor je inzichten. Ook dankjewel voor het werk wat jij en de anderen gedaan hebben de afgelopen periode. Breng onze dank ook alsjeblieft over aan je collega's. En ik weet zeker dat we elkaar binnenkort weer spreken. Guido, dankjewel. Yes, ga ik zeker doen. En hartstikke bedankt. Een van de dingen die rondom testen en testautomatisering natuurlijk super belangrijk is rapportages. En ervoor zorgen dat je feedback geeft aan je stakeholders. En dat is ook een van de dingen waar best wel veel talks over gingen. Hè? Robot Framework heeft out of the box, vind ik, een fantastisch rapport. En er zijn eigenlijk bijna geen andere frameworks waarvan ik zeg van joh, out of the box heb ik een rapport die ik ook daadwerkelijk kan gebruiken. Die ik gewoon rustig na een test ergens aan toe kan voegen. En tegelijkertijd zie je dat er ook best wel heel veel activiteiten ontplooid worden van ja, maar hoe kunnen we die rapportage nou nog meer afstemmen op onze stakeholders? Of hoe kunnen we ervoor zorgen dat we een verzameling van runs achter elkaar nou gebruiken om ook extra inzichten te geven? Daar waren diverse talks over. Wat was voor jou de talk die daar het meeste uitsprak? Ik vond waar de Robot Framework Report Modifier werd gebruikt, vond ik heel interessant. Wat namelijk het geval was die rapportage waar wij dan blij van worden, die is veel te ingewikkeld voor wanneer de business ernaar wil kijken. En wat ze hadden bedacht was een YAML-bestand die dat rapport gewoon aanpast naar een meer business geschikte rapportage die dan ook weer meteen gebruikt kon worden voor bepaalde compliance checks. Ja. En dat vond ik een hele mooie talk. Ja, nou sowieso, ook daarvan, ik weet niet precies welke talk het is, maar uiteindelijk overigens alle talks waar we het nu over hebben, die staan straks gewoon in de beschrijving onder deze video, zodra die talks ook online komen op de Robot Foundation website. Dus dat is wel goed om te weten. En dan vind je daar ook de namen terug, dat scheelt een hele hoop. Maar die compliance, dat is toch wel een van de dingen waar je merkt, ja, ons werk als tester, dat is gewoon een heel belangrijk stuk van het compliance stuk. En zeker als we geautomatiseerd hebben. Ja, op het moment dat je daar die rapportages compliance proof weet te krijgen en daar ook voor vast kan leggen, dan help je daar gewoon enorm mee.
En wat haalde jij daar eigenlijk uit? Ja, ik weet niet of het de talk was die je bedoelde. Volgens mij was het de talk Robot Framework as a Compliance Enabler. Ja. Ik heb regelmatig in het verleden te maken gehad met bedrijven waar dan toch om een reden iets opgeslagen moet worden. En er is niemand die dan naar kijkt, maar het moet. Dus het moet opgeslagen worden en het moet wel leesbaar zijn. En dan zie je toch dat die logging, die is te groot. Dus die moet gefilterd worden. Of er moet zelfs nog iets extra's aan toegevoegd worden. En ik vond haar talk echt ontzettend goed en ontzettend veel duidelijkheid geven. En ik heb hem ook aan een aantal collega's aangeraden van, goh, ik ga je de link doorsturen zodra die er is. Ja. Van, hey, hier heb je iets aan, omdat ik weet dat dit een probleem is wat bij jouw bedrijf speelt. En die maakt ook gebruik van een plugin, Genia geloof ik heet die plugin. Ja. Dus weet je, en ook al gebruik ik het niet precies op die manier, maar dat was met heel veel van die rapportage en compliance talks. Ze gaven mij wel echt inzicht van, maar zo kunnen we dat ook. Het is iets waar we, denk ik, allemaal wel eens over nagedacht hebben. Gekeken, maar hier moet ik een keer wat mee. En als je ziet dat andere mensen daar gewoon concreet mee bezig zijn, weet je, dan maakt het ook makkelijker. Het is makkelijker om iets over te nemen dan iets gewoon helemaal van scratch af aan. Plus het is ook zo, uiteindelijk zijn het requirements die je moet checken. Als je dat dan allemaal stuk voor stuk geautomatiseerd kan afvinken, dan kun je dat ook herhalend afvinken. Dus dan is het niet meer zo dat je voor elke keer als die compliance weer voorbij komt om voor een nieuw stuk software of iets toe te passen. Dan kun je op deze manier dat dus ook versneld geautomatiseerd rapporteren. En dan hoef je alleen nog maar misschien de andere kaders die dan niet geautomatiseerd gecheckt kunnen worden, kun je dan weer op een andere manier oplossen. Ja. Maar hier kun je dan een stuk versnelling toepassen. En wat je dan ook in de wandelgangen hoort is van, maar we kunnen ook die rapportage, die kunnen we automatisch weer koppelen aan Jira. Want dat zag je wel heel veel terug, dat heel veel maakte gebruik van de tags van Robot Framework om daar een requirement nummer bijvoorbeeld in te zetten. En dat op die manier konden ze dat weer linken aan welke software ze dan ook maar gebruiken om de requirements te beheren. En je zag dat hier dus heel vaak in Listener voor gebruikt werd. Het is heel mooi dat Listener versie 3 uitgebracht is. Ja. En je zag ook dat er dus heel veel aandacht is voor hoe verwerken we die rapportage nou. En Robot Framework in de nieuwe 7-versie heeft dus ook een nieuwe outputvorm. Dus JSON voor output kun je dus nu ook gebruiken. En hopelijk kun je dat dan gebruiken in zaken als Grafana of andere van die wat meer grote dashboard aggregators, waar je dan dus inderdaad ook weer rapportages op kan laten toepassen. Dat kon natuurlijk al wel met de oude XML-output, maar ik kan me voorstellen inderdaad dat JSON net even wat toegankelijker is. Ik ben ook wel even benieuwd van, hoe lang gaat het duren voordat al die tooltjes en plugins die er zijn, dat allemaal weer adopteren? Want er zitten natuurlijk wel weer wat nieuwe mogelijkheden. Ik heb nog ergens iets gehoord, maar dat weet ik niet zeker. Dus een van jullie twee weet dat vast wel. De tijdstempel, zeg maar, daar was iets mee? Of de datum dat die aangepast werd? Ze hebben dus in de nieuwe 7-versie hebben ze dus de timestamp naar de formele timestamp notatie aangepast. Waardoor dus bijvoorbeeld de Jenkins plugin, die is nu ondertussen al aangepast en geüpdate, had daar moeite mee. Mocht je dan dus inderdaad dat nog steeds last van hebben, dan kun je er met een klein palletje erachteraan in de command line streepje legacy, dus kun je dat naar de oude notatie weer terug laten gaan. Maar mocht je dus inderdaad weer een stap vooruit willen maken, dan kun je dat dus weglaten en krijg je nu out of the box de nieuwe notatie. Dan moet je misschien alleen even de Jenkins plugin updaten. Ja. En een laatste stuk rondom reporting is dat er ook een talk was over van, hoe kun je nou die verschillende talks aggregeren? Dus hoe kunnen we nou bijvoorbeeld heatmaps maken uit welke onderdelen zijn kwetsbaar in onze software? Waar hebben we vaak bevindingen in? Welke stukken zijn flaky? Maar ook gewoon het timeline van, deze test die duurde de afgelopen maand iedere keer een minuut en nu duurt hij 3 minuten. Misschien is er iets mis. Dat vond ik ook wel een hele interessante. Het is eigenlijk een beetje een andere vorm van performance als je daarover praat. Van, misschien is de performance van je systeem achteruit aan het gaan. En je zou ook kunnen zeggen, we hebben een nieuwe functionaliteit vanaf dit punt. En we zien dat die 0,3 seconden sneller is op 0,4. Dus dat is best positief. Ja. En dat is misschien ook wel weer iets leuks waar AI in zou kunnen helpen. Want AI zou die rapporten ook nog in de toekomst uit kunnen gaan lezen en kunnen gaan vergelijken. En andere dingen zien dan die wij kunnen zien met onze ogen. Want als jij al die timestamps af moet gaan lopen, dan ben je wel even een paar dagen bezig. Zeker. Je ziet dat wij inderdaad tegenwoordig heel erg focussen op dat ene rapport. Maar inderdaad over de tijd heen patronen herkennen. Dat was iets wat in volgens mij de visualisatietalk voorbij kwam. Met elfen en dwergen en ik voelde me helemaal thuis, moet ik heel erg bekennen. Maar dat was wel interessant om te zien. Dus dat je dus inderdaad al die rapporten in een vergaarbak stoppen. En daar dan dus de patronen uithalen. Was ook iets waar steeds meer aandacht voor komt. En ik denk dat daar ook zeker nog een slag te slaan is. Ik denk dat het ook wel helpt als je testers oorspronkelijk zeggen altijd risicogebaseerd testen. Dat is nog steeds onze heilige graal. Maar laten we wel wezen, op heel veel plekken
gebeurt dat niet of gebeurt dat nauwelijks? En dan denk ik dat door op deze manier automatisering, om daarover op deze manier te rapporteren, dan helpt het je ook wel om aan te geven, joh, waar zitten de risico's, waar zitten de pijnpunten in onze software? Dus daar denk ik dat dit ook zeker mee kan helpen. Ja, het is een extra inzicht en het zal niet de enige oplossing zijn. Het zal niet de allerbeste oplossing ter wereld zijn. Maar het is gewoon weer een extra middel om toe te voegen aan onze toolset. Ja. Goed, en daarmee komen we aan het einde van dit programma. We hebben volgens mij heel veel highlights besproken. Absoluut. Ja, ook heel veel nog niet. Want ja, hoe ga je 9 dagen aan content in een programmaatje als dit weten te verwerken? Volgens mij hadden we ook wel 4 weken kunnen vullen. Wat wel goed is om te weten is dat de komende periode, ik weet niet precies hoe lang die periode is, maar de komende periode komen er steeds meer video's van de talks online op de Robot Framework Foundation website, YouTube. Dus zorg dat je die in de gaten houdt. Als er nou video's online komen van onderwerpen die we hier vandaag besproken hebben, dan zorgen we ook dat we die in de beschrijving toevoegen. Zo kun je ze ook nog eens een keer terugvinden. Maar nog niet alles staat online. Dus ja, hou even video in de gaten en we zullen die beschrijving af en toe eens updaten. Wij overwegen om dit programma vaker te gaan maken. En dan kan het gaan over een recap van een conferentie. Maar het kan ook gaan over andere interessante onderwerpen in ons testvakgebied. En daarvoor zijn we op zoek naar jouw input. Welke dingen vind jij interessant en wat zou je graag terug willen horen in dit programma? Laat het weten in de reacties onder deze video. En wat je daar ook achter mag laten is, joh, wat vond je van deze video? Dat vinden we leuk om te weten. Voor nu, deze keer, dit was hem. Heren, bedankt voor jullie komst naar Groningen. Alsjeblieft. En jullie thuis, dank voor het kijken en graag tot de volgende keer.